De meesten die hier 1 keer aan meegedaan hebben, die blijven terugkomen. Gewoon omdat het zo leuk is. Sportievelingen van de Hulsbergrijdwillen zijn al vertrokken, maar ook de minder sportieve mensen doen gewoon gezellig mee. Je hebt het licht gezien in 2020, denk ik. 1100 deelnemers staan vandaag aan de start en wederom is Hulsbergrijdwillen dus een succes. Hoe dat nou kan, dat ga ik vandaag uitzoeken. S'avonds loop je niet over de wallen van Hulst, dat kan maar op 1 avond van het jaar en dat is nu. Dit is traditie, dat doen we nu al 6 jaar. Vanaf 6, 7 jaar denk ik doen we dat al zo. Het bestaat 6 jaar, dus zou kunnen. Wij zijn van begin al bij. De meesten die hier 1 keer aan meegedaan hebben, die blijven terugkomen. Gewoon omdat het zo leuk is. Het samen zijn, gewoon samen kunnen lopen, kunnen wandelen. Het wordt steeds sportiever. En ook veel kleurrijker, want er zijn er echt die er een wedstrijd van maken voor er leuk uit te zien. Dit geeft veel licht, hè? Zo. Nou, lekker lig je dit. Hé mannen, waarom doen jullie mee? Oh, voor de uitdaging. Dat brengt je dan in Hulst, hè? De gezelligheid van de Hollanders. Ja, dat snappen we wel. Neem me dan even mee naar 6 jaar geleden. Toen was het de allereerste keer. En hoe ging dat toen ongeveer? Wat hadden jullie verwacht? Wij hadden, ik weet het niet, misschien een 300, 350 lampjes. Dus wij gingen zitten hier in een café en je kon ter plaatse inschrijven. Nou, en er kwam een toestroom. En de mensen bleven maar komen. En bleven komen. En dan waren het er uiteindelijk 700. Die stonden echt voor het café, zo helemaal de Gentse straat in. Lampjes tekort. Ja, 1 grote file. Dus. Maar niemand maakte er een punt van. De route, hoe gaat de route ongeveer zijn? En de route gaat richting de Wallen. Daar maken ze een hele ronde rond de Wallen. En dan moet ik even denken, dan gaan ze weer, lezen maar een stuk van de. Ik weet de route niet meer, zeg. Nou, Tony, ik zal je een klein beetje helpen. Er is een wandelroute van 5,4 kilometer die ook te kiezen is als afstand voor de hardlopers. En deze route loopt grotendeels binnen de vesting. Er is ook een langere afstand van 9,1 kilometer die binnen en buiten de vesting loopt. In beide gevallen loop je langs mooi verlichte routes met als eyecatcher de oude stadsmolen van Hulst. Gaat het goed? Ja hoor. Pittig? Moeilijk? Prima. Goed zo, goed zo. Gaat het goed? Leuk! Even zoek, maar als we de weg niet meer weten, weten we niet wel. Dan we links en rechts moeten. Slim. Wat is het allerleukste aan in het donker lopen? Vertel mij dat nou eens. Al die lichtjes zo en praten en zo. Wel. En wat praten jullie dan over? Ja, gewoon een beetje van alles. Wat we allemaal al meegemaakt hebben, dat we elkaar niet zo rap hebben kunnen vertellen. Jullie lopen vaak met een lampje op je hoofd? Nee. Wat is daar nou zo leuk aan? Dat zie je zelf niet, maar je ziet wel de lampjes van een ander. 1100 deelnemers aan de start dus. 63% ervan is vrouw en 37% man. De oudste deelnemer is 80 jaar en de jongste 6 jaar. 78% van de deelnemers is Nederlands en de rest Belgisch en Duits. Ik vind het gewoon leuk om bezig te zijn, vrijwilligerswerk te doen en iets bij te dragen in plaats van op een bank te liggen of zo. Brug omhoog, rechtsaf, gas op, kom op, zet hem op. Hé, daar zijn ze hoor, kom op, gas op. De vosjes. Ja, zo zeg je dat een paar honderd keer denk ik op een avond. Brug omhoog, rechtsaf, gas op, kom op, zet hem op. Lekker bezig. Het is mijn tweede jaar dit.
Brug omhoog, rechtsaf, gas erop. Ja, zeker makkelijk praten. Ook wat zeggen? Wat is er nou zo leuk aan in het donker, want het is best donker, om te rennen? Ja, het is gewoon anders. De gevaren liggen hoger. Je kan de risico's opzoeken naar beneden en naar boven. En het is anders dan normaal. Beetje extremer. Ja, extremer. Ging het om de gezelligheid of om de prestatie? Gezelligheid, prestatie voor mezelf, voor niemand anders. Het is nu het 3e jaar dat we naar hier komen met de ballon. En het is iedere keer genieten. We zien een leuke sfeer, leuke mensen, mooie nevenattracties. Dus we zijn er graag. Nog één keertje. Het is heel laagdrempelig, dus wandelaars die lekker op het gemakje willen wandelen, genieten van Hulst. En de deelnemer die wat hard wil doorlopen en er een wedstrijd van wil maken, is hier ook welkom. Dus dat maakt het de Hulstbeleideren zo leuk. En 1 oktober gaan de inschrijvingen altijd weer open, ook voor volgend jaar weer. Voor de 7e Hulstbeleideren op 15 januari aanstaande. En ja, dat betekent dus dat de mensen nu weer al aan het denken zijn van ja, gaan we volgend jaar weer meedoen? Ik denk het wel, want het was weer voor ons en voor de deelnemers volgens mij een groot succes. Ik vind het een beetje eng. Het was een heel sfeervol en sportief evenement. Op naar volgend jaar.